Yes, mensen. We hadden jullie beloofd, we gaan naar David Icke. Dus bij deze David Icke versus the European Union. Een hele interessante visie op de toetreding van Kroatië. Check it out. You want to control the many. The more diversity of decision making and independence of decision making there is in the world, the less control you can have at the center. What you have to do is constantly centralize decision making. So more and more the decisions that affect more and more people are being taken by fewer and fewer people. And I've been warning about this for nearly 20 years. And talking about the fact that the structure they want is a world government to dictate to the world, basically. And under that, a series of super states, including the European Union. And the European Union is everything that I was warning about. In Britain today, like every other country of the European Union, something like 70 to 75% of the laws passed that British people must obey come not from the British Parliament, but from the European Union. And not incidentally, even from the European Parliament, but from the European bureaucracy known as the Commission. And this has been accepted by the courts of Britain. Any law that is passed in Britain, as it would be with Croatia, that is at odds with a law dictated from the European Union, the European Union law takes precedence. Britain is no longer an independent state. It is a state of the European Union dictatorship. Now, Croatia has gone through an horrendous experience and struggle and conflict to get to the independent state it is. And how ironic that the government is now proposing to give all that away to the European Union bureaucracy just with the waggle of a pen. Because the day Croatia goes into the European Union, that is the end of Croatian independence, because it's been the end of the independence of every other country in the European Union. And Croatia still has the opportunity to refuse to let its government give its independence away. And if it understood what the real agenda of the European Union was, it wouldn't even think about going in. Many years ago, I talked about the fact that the European Union wanted a president. It wanted to be the United States of Europe, centrally controlled. It wanted its own army. It wanted its own foreign minister and policy. All those things have happened or are happening now. And so when you look at the European Union as it is and the control it has, that's only what it has now. That's not the end of it. It wants to impose even greater control. That's the world that Croatia can avoid. We hebben het vandaag dus over democratie. En Karim, eigenlijk wat ik van jou wil weten is, wat betekent democratie voor jou? Democratie? Sorry. Democratie betekent voor mij eigenlijk dat iedereen een stem heeft. Ja. In beslissingen vanuit de politiek die genomen worden. Maar met stemmen bedoel ik niet stemmen via verkiezingen. Maar bedoel ik dus echt invloed hebben op de keuzes en beslissingen die in de politiek worden gemaakt. Oké, dus en stemmen heeft daar dus geen bijdrage aan. Oké, maar wat ik wel merk eigenlijk in jouw woorden is dus dat jij democratie en politiek in dezelfde zin noemt. Er is geen democratie zonder een politiek orgaan. Jawel. Waar beleid wordt gemaakt. Er moet een politiek orgaan zijn waar beleid wordt gemaakt om een democratie mogelijk te maken. Ja, daar ben je nog niet. Nee, wat is politiek dan? Zeg maar. Ik bedoel, ook al. Politiek is het maken van beleid. Precies. Dus precies. En voor het maken van beleid, dat zo'n orgaan die zal altijd bestaan, zeg maar. Ja, ik ben het daar niet helemaal met je over eens. Kijk, nee, maar ik bedoel, ook al zijn het de mensen die het zelf doen, ja, alsnog, dan zijn hun die orgaan, die politieke orgaan. Dat orgaan, ja, oké. Okay. Ja, maar goed, dus daarom zeg ik van, oké. Okay. Nee, het hoeft niet per se een losstaande. Het hoeft niet per se een losstaande organisatie of
klik. Nee, okay, ja. Dus het kan ook gewoon een groep mensen zijn die, ja. Dus zeg maar, stel je voor, je hebt dit, hoe heet deze flat ook alweer? Grubbehoeven. Grubbehoeven. Dat binnen Grubbehoeven is er een commissie die samen beleid voert, zeg maar, voor dit kleine dorp hier ook. Precies, dus, precies. Oké, okay, nee, goed. Maar in hoeverre heb jij dan invloed op dat beleid? Dus laten we zeggen nu, we hebben de Nederlandse staat, ja. We hebben Den Haag, dat is ons politiek orgaan, de Tweede Kamer, de Eerste Kamer, het parlement. In hoeverre kun jij invloed uitoefenen op dit parlement, een parlement wat maximaal één keer per vier jaar aan jou vraagt wat de samenstelling moet zijn van de mensen die dat beleid maken? Niet veel. Daarom heb ik in eerste instantie in mijn jaren wel gestemd. Ja. En stem ik nog steeds. Ja. Maar eerst stemde ik op partijen. Ja. Nu stem ik blanco. Ja. En dat is dus wel een verschil ten opzichte van het begin. Want eerst ging ik dus echt op partijen stemmen. Mm-hmm. En nu zie ik gewoon dat het geen invloed heeft op de besluitvorming, ja, in Den Haag. Op mij. Mm-hmm. Ik bedoel van, ik was tegen de euro. Ja. Eigenlijk heel Nederland ook. Ja. Maar en alsnog is het gekomen. Ja. Maar... Snap je? Ja, oké, okay, maar... nee, goed, maar dus... je stemt dus blanco. Wat is dan de reden dat je blanco stemt? Dus... Ja, dus dat ik niet het gevoel heb... dat het mijn stem invloed zou hebben. Ja. Via het stemmen. Mm-hmm. Via het stemmen tenminste. Ja. Nee, maar ik geloof wel dat het op een andere manier invloed kan hebben. Ja, als bijvoorbeeld actie voeren. Ja, ja, maar in het huidige bestel lijkt het zo te zijn dat... verkiezingen, eigenlijk bijna het enige democratische het enige democratische factor is binnen onze staat wat als een democratie door het leven gaat. Ja. Dat ben je met me eens. Daar lijkt het wel op. Ja, lijkt het wel op. Maar ja. Dat is ook de manier waarop ze het verkopen. Want kijk, in principe wat je al zei, wij hebben helemaal geen invloed op de besluitvorming. Ja, maakt niet uit op wie je stemt, wie er in die kamer terechtkomt. Het algemene beleid zal altijd voort blijven bestaan. Want ik bedoel, de afgelopen verkiezingen, we hebben het hier al eens eerder over gehad. Het ging om 18 miljard bezuinigen tegenover, ik geloof, 15 miljard bezuinigen. Mm-hmm. Dat is waar mensen op gingen stemmen. Dus 3 miljard verschil. Onze economie is op jaarbasis meer dan 600 miljard. Dus die 3 miljard was niet eens 1%. Niet eens 0,5%. Van onze economie. Ja. Dus waar gingen die verkiezingen dan over? Als we steggelen om 3 miljard. Maar dat mensen ook toch vallen voor die trap, weet je? Voor die leugen, die façade die ze eigenlijk aanhouden. Iedere keer weer. Ja, inhoudelijk is het dus heel vrij zwak. En gaat het niet om de cruciale dingen die uit gaan maken voor jou en ik. Ja. En ja, voor het hele land eigenlijk. En al zou het daarover gaan... Nee, ik bedoel, als het daarover zou gaan, dan zou het tenminste alvast... Een stap in de goede richting zijn. Je zou wat meer geïnformeerd zijn over, mm-hmm, over ja, de dingen die toedoen, die er wel toedoen, ja, in dit land. Ja. Wat ik belachelijk vind, hè, een van de belachelijkste dingen binnen politiek... Ja. Is dat, dat je dus voor de verkiezingen... dat er zoveel waarde aan wordt gehecht door de politiek. Mm-hmm. Ik bedoel, ze zeggen, het is de belangrijkste dag van jouw leven... Dat proberen ze je wel te doen denken, ja. Ja, en dat vind ik belachelijk. Omdat, hoe kan één dag waarop je alleen maar kan stemmen op een partij, mm-hmm, en dus niet op het beleid, maar ja, alleen op een partij. Ja, dat is het, ja. Zo veel invloed hebben op de hele politieke ontwikkeling? Eigenlijk dus niet. Ja, het is belachelijk eigenlijk dat het zoveel, of in ieder geval dat het... Nee, op zo'n fundamenteel punt, precies, samenkomt. Als we kijken naar hoeveel invloed lobby's hebben op de politiek. Ja. Organisaties, financiële instellingen met veel financiële capaciteiten. Ja. Als we zien hoeveel invloed die hebben op politici. Veel meer dan wij. Veel meer dan wij. Ja. Dus waarom is het stemmen dan zo belangrijk? Waarom is dat dan het belangrijkste voor de komende jaren als het gaat om politieke besluitvorming? Ja. Dat is dus een hele grote leugen, ja, die aan ons verteld wordt. Ja, en daarbij komt natuurlijk ook nog kijkers. Bijvoorbeeld wanneer we gaan demonstreren. Wanneer wij gebruik proberen te maken van ons natuurlijke recht. Ja. Om te demonstreren tegen datgene wat ons dwars zit. Is ten eerste, we moeten daar toestemming voor vragen. Hey, leven we in Iran of zo? Ja. Ten tweede,
Dus als jij toestemming hebt gekregen, krijg jij, worden er voorwaarden opgesteld waaraan die demonstratie moet voldoen. Voldoe jij niet aan die voorwaarden, kun je niet demonstreren. Een grondrecht, een van je grondrechten. Een van je grondrechten, inderdaad. Als jij niet voldoet aan de voorwaarden, of als jij dus niet voldoet aan de voorwaarden, maar je gaat wel demonstreren, kun je opgepakt worden. Als jij voldoet aan de voorwaarden van een demonstratie, maar je gaat die grens, je gaat grenzen over, dus bijvoorbeeld vorige week hadden we het over de bezuinigingen of de demonstratie op het Malieveld. Ja. En toen mensen de stad ingingen op het Malieveld, nou, dat was toegestaan, dat was de afbakening van de demonstratie, dat waren de voorwaarden. Maar op het moment dat mensen de stad ingingen naar het democratische orgaan, wat wij kennen als het parlement, het Binnenhof, werden mensen neergeslagen door de ME. Ja. Dus waar blijft ons recht dan? Als wij kunnen demonstreren, maar daar toestemming voor nodig hebben van degene waar we op moeten stemmen, dat ze beleid voor ons gaan maken, maar wij mogen niet demonstreren. Ja, als je buiten het hekje loopt. Dan ben word je in elkaar geslagen. Ja. Dat is hoe het nu gaat. Ja, maar dat kan toch niet? Nee. Het zijn Amerikaanse praktijken. Zijn Saddam-praktijken, man. Ja. Ik bedoel, leven we in de derde wereld of zo? Daar lijkt het wel steeds meer op. Bijvoorbeeld het preventief fouilleerbeleid. Ik bedoel, op landelijk niveau hebben we al geen invloed. Wat ik nu al aandoon. Mm-hmm. Maar op gemeenteniveau heb ik ook geen invloed. Maar je zou zeggen dat je op lokaal niveau, dat je wel, of in ieder geval dat je veel meer invloed zou kunnen uitoefenen. Want die zitten natuurlijk veel dichter bij huis. Ja, dat zou je in eerste instantie dus, wel denken. Dus zeg maar, hoe vaak hoor jij iets van stadsdeel Zuidoost, bijvoorbeeld? Ja, bijna niet. Ik zie gewoon wat zij besloten hebben uit het niets. Zoals het preventief fouilleerbeleid. Ja. Zoals het samenscholingsverbod. Dat wij ineens, net alsof we in Burma leven, gewoon naar huis moeten. Ja, precies. En niet op straat met elkaar mogen praten. Ja. Communiceren. Ja. Ook een van de grondrechten. Dat je in de openbare ruimtes precies. Met elkaar mag communiceren. Ja, precies. En je mag ook gewoon, kijk, en dat zou het mooie moeten zijn van een democratie, of in ieder geval van een vrije staat, is dat al hang jij ideeën, of in ieder geval heb jij ideeën die gevaarlijk zijn voor de gevestigde orde. Jij mag die ideeën hebben. En in principe ook daarover praten. Dus de gevestigde orde die probeert natuurlijk haar macht, een ferme grip op haar macht te houden. En dingen te verbieden die haar macht eventueel zouden kunnen schaden natuurlijk. Ik bedoel, een regering heeft liever een neergeslagen demonstratie dan een demonstratie die overkomt op heel Nederland, waardoor heel Nederland in een bepaald bewustzijn terechtkomt. Ja, de boodschap van de demonstratie, die wordt eigenlijk, naast dat de demonstranten fysiek worden in elkaar geslagen, wordt eigenlijk ook de boodschap in elkaar geslagen. Maar, want mensen gaan niet meer denken over waarvoor er gedemonstreerd werd, maar denken alleen nog maar na over, dat waren mensen die gingen rellen. Ja. Maar is democratie dan wel eigenlijk te bereiken? Als we kijken naar dus de manier waarop de lokale politiek onzichtbaar is. Terwijl ze gewoon om de hoek zijn. Hoe Den Haag niet onzichtbaar is, maar geen invloed op uit te oefenen is. Hoe wij bijvoorbeeld heel veel macht afdragen naar Brussel. En straks misschien nog naar een hoger orgaan. Ja. Kunnen wij democratie eigenlijk wel bereiken dan? Nee. Nee, ik bedoel. Of is überhaupt democratie eigenlijk het verkeerde begrip om als staatsvorm te gebruiken? Want wat betekent democratie eigenlijk? Weet je wat de definitie is van democratia? Demo is volk. Ja. En kratia is regeren. Ja. Ja, toch? Ja. Dus in principe zou je zeggen, het volk regeert. Dat is de gangbare vertaling van democratie. Ja. Maar waar regeert het volk dan over? En hoe regeert dat volk dan? Ja, dus waarmee regeren zij? En over wie regeren zij? Dat zijn allemaal vragen die niet beantwoord worden door het begrip democratie. En ik denk zelf persoonlijk dat we helemaal niet moeten stilstaan bij democratie. Dat we helemaal niet moeilijk moeten doen over het wel of niet bestaan van democratie. Democratie is een fars als staatsvorm. Wat bedoel je daarmee? Een façade. Het is een leugen als staatsvorm. Omdat het is een onbereikbare staat. Democratie. Hoe kunnen we met 15 miljoen mensen regeren over onszelf? Nee, maar ik bedoel, kijk, je kunt, misschien is het utopisch, hè, om echt democratie te bereiken met zoveel inwoners. Ja. Maar, het gaat ook om de instrumenten die wij tot onze beschikking krijgen om democratisch te bewegen, ja. te handelen.
Maar dat is er nu, dus nu niet. Want ja, nu maar, is het enige wat je kan doen, stemmen. Ja, maar ik vind dat zelfs dat niet eens zozeer nodig, zeg maar noodzakelijk is. Ik heb er helemaal niks op tegen als koningin Beatrix. En dit is iets wat ik vaker heb gezegd. Ik ben geen fan van Beatrix. Maar als Beatrix gewoon eerlijk zou zeggen, ik ben de baas in dit land. Ik maak de wetten, ik maak het beleid en we gaan ervoor. Want kijk, zeg maar, het mooie is van een regering, een overheid die dus niet beweert jouw belangen te behartigen. Dan, zeg maar, het lijkt erop dan alsof je aan jezelf bent overgeleverd. Maar dat is helemaal niet zo. Kijk, een staat moet sowieso bepaalde kerntaken onderhanden nemen. Zoals bijvoorbeeld medische zorg, onderwijs, veiligheid. Weet je niet, er zijn van die zaken die je kunt bedenken, die moet door een overheid geregeld worden. En als een overheid dat niet goed regelt, dan zetten we je motherfucker af. Maar dat is het mooie van een staatsvorm waar niet om de vier jaar wordt gestemd. Als er nooit wordt gestemd, als die regering is hoe die is, maar die regering doet zijn werk niet, dan kunnen we naar die regering toe en ze afzetten. Desnoods, als zij geweld gebruiken om ons tegen te houden, met geweld afzetten. Maar binnen een democratische staat, het gros van de mensen, de massa, die gelooft in die leugen. Dus op het moment dat jij een staat zou willen afzetten, een regering, en zij gaan hoe dan ook geweld tegen jou gebruiken. Dus jij bent dan gedwongen om geweld terug te gebruiken. De regering heeft alle apparaten om, of in ieder geval, die heeft een heel propagandamachine om jou voor gek te verklaren, om jou als terrorist op de kaart te zetten en de rest van Nederland gewoon in diezelfde leugen te laten geloven en ervoor te zorgen dat zij passief blijven en niet actief gaan meedemonstreren of zelfs proberen een regering af te zetten. Dus ik vind dat als we de illusie weghalen, laten we gewoon zeggen, laten we het beestje bij de naam noemen. De corporaties hebben de macht, hebben nou eenmaal de macht. Ik vind het helemaal niet erg. Maar dan kunnen we dan kijken met een heel ander perspectief naar het leven. Want heel veel mensen denken, als er iets gebeurt op straat, ze kijken als eerst naar de overheid. Wat gaat de overheid voor mij doen? Nee, wat kun jij voor jezelf doen? Dat is naar mijn mening het allerbelangrijkste. Juist. En het zorgt ook voor ondernemerschap, voor creativiteit. Je gaat nadenken bij jezelf van, wat wil ik, wat kan ik doen met mijn leven? Wat wil ik met mijn leven? En hoe ga ik dit bereiken? In plaats van altijd maar te blijven leunen op een staatsvorm die eigenlijk op een leugen gebaseerd is. Ja. Ja, dus niet, je neemt gewoon zo niet je eigen verantwoordelijkheid. En bent eigenlijk zo'n soort van klein kindje die niet... Je zegt het wel goed, ja. Ja, en het zou dus volwassen zijn om te doen wat jij precies zegt. Mm-hmm. Gewoon wat meer het heft in eigen hand kunnen nemen. En ook dat er gewoon eerlijk als man of vrouw tot je gesproken wordt. Ja. Hoe het in elkaar zit. En het niet mooier te maken dan het al is. Nee, daar ben ik helemaal mee eens. Ja. Maar hoe kijk jij dan bijvoorbeeld, we luisterden daarnet naar David Icke. En de manier waarop hij eigenlijk praat over de vorming van supranationale organen. Dus geen internationale. Kijk, ik weet niet, voor de mensen thuis die niet begrijpen wat ik vaak zeg, supranationaal. Je hebt internationaal, is een samenwerking van verschillende landen. Supranationaal is iets wat boven die landen staat. Dus dat is geen internationale samenwerking. Dat is een internationaal een orgaan. Laten we over, zeg maar, om in de makkelijke woorden te blijven. Het is een internationaal orgaan wat over al die landen heerst. Dus een supranationaal orgaan is bijvoorbeeld een VN, een Verenigde Naties. Het lijkt erop alsof delegaties van allerlei verschillende landen daar samen tot besluiten komen. Maar de VN-veiligheidsraad bijvoorbeeld is echt een supranationaal orgaan wat eigen autoriteit heeft en eigen soevereiniteit. En wat binnen bijvoorbeeld de VN-veiligheidsraad wordt aangenomen, wordt geïmplementeerd in de wereld. Ondanks of jouw land er wel of niet mee eens is of ermee heeft ingestemd. Er zijn alleen 5 landen die inderdaad een vetorecht hebben. Amerika, Japan, dat vind ik toch, dat is een moeilijke. China, Rusland en nog iemand. Nee, Japan niet. Japan trouwens niet. China, Rusland, Amerika, Duitsland en Frankrijk. Dat zijn volgens mij de landen met een veto.
Ja, dat zijn volgens mij de landen met de veto. Zoek tijd, google het, pin mij er niet aan vast. Ik heb ook niet altijd al mijn informatie helemaal paraat. Maar het is een supranationaal orgaan wat heerst over, ja, over alles en iedereen wat daaronder hangt. En zo is wat David Icke ook heel netjes uitlegt. Is de EU die gaat ook naar zo'n orgaan toe. Een orgaan dat niet eens meer vanuit de nationale soevereiniteit komt, maar een orgaan wat de nationale soevereiniteit wegneemt. En ik weet niet hoe jij daar tegenover kijkt. Of ik weet wel hoe je daar tegenover kijkt. Maar misschien wil je die visie delen met de rest van de luisteraars. Ja, ik vind het gewoon gevaarlijk. Kortom, ik vind het ontzettend gevaarlijk. Mm-hmm. En de reden daarvan? En de reden daarvoor is omdat zij vooral bezig zijn met globalisatie. Ja. En de gevolgen van globalisatie, daar hebben we het vaker over. Daar hebben we vorige week nog een hele tirade over gehad, inderdaad. Ja, precies. Die gevolgen die zijn dus desastreus. Dat, ja, die zijn desastreus voor jou als individu. Ja. Als land. Het zal niet meer bestaan. Nederland bestaat al niet meer. In dus, principe niet. Ja, we zitten in de Europese Unie. Het is eigenlijk alleen in ons hoofd bestaat het alleen bestaat nog. Maar voor die mensen bestaat Nederland al niet meer. Ja, precies. Dus dat hef je dan op. En dan, dus hoe we nu zeggen dat de gemeente vrij dichtbij bij jou staat. Ja. En dat het land al ver afstaat. Mm-hmm. Laat staan hoe ver de hele Europese Unie van ons afstaat. Ja. Ontzettend ver. Dus nu heb je... Je hebt al geen invloed op landelijke politiek. Mm-hmm. Laat staan op Europees politiek of wereldpolitiek. Je hebt gewoon helemaal geen invloed op jouw eigen leven. Wat ik daar eigenlijk nog aan wil toevoegen, is als je de lokale politici al niet ziet. Als de lokale politici al niet eens aan jou kunnen tonen wat hun werk is. Als de lokale politici al 95% van hun beleid bepaald zien door Den Haag. Ja. En als dan Den Haag 95% van haar beleid gemaakt zien worden door de EU. Wat moet je daar dan wel niet bij denken? Is dat dan niet eens 5% van het totale beleid, wat hier bijvoorbeeld in het stadsdeel wordt gemaakt, wordt daadwerkelijk uitgevoerd. En niet eens 5% van het beleid wat zij uitvoeren, hebben zij zelf bedacht. En ik vind het echt een krom idee. En ik zit vaak na te denken over, ja, nou, wat voor vorm van democratie zouden wij moeten, of moeten wij überhaupt wel democratie nastreven? En ja, mijn antwoord is duidelijk. Ik ben helemaal niet van de democratie. Geef mij maar gewoon een alleenheerser die de macht heeft. Zolang hij zich aan de wetten van het land houdt. Want dat is wat vaak gebeurt hier in een democratie. Hè? Is dat die mensen die zeggen... Nee, maar eigenlijk heb je daar een goed punt. Een goed punt. Ja. Terwijl ik het eigenlijk niet met je eens ben. Mm-hmm. Maar alsnog moet ik je gedeeltelijk gelijk geven. Oké, okay, en de reden... In wat geef je me gelijk? En dat is omdat je bij bijvoorbeeld een dictatorschap... of waar je dus één leider hebt of een paar leiders... Ja. Ja. Duidelijk kunt zien wie tenminste verantwoordelijk is. Ja. Nee, maar dat is heel belangrijk. Want nu hebben we politici die nergens verantwoordelijk voor zijn. Helemaal nergens. Mensen worden vermoord uit onze naam. Mm-hmm. In onze naam. In Irak. In Afghanistan. In Libië. Mm-hmm. En wij kunnen niemand ervoor verantwoordelijk houden. Ik bedoel, probeer het maar eens als burger. Een van de politici verantwoordelijk te houden. Je komt er niet aan toe. Je kunt het niet voor elkaar krijgen. En dat zou je bij een dictatorschap, toch, waarvan iedereen denkt, eigenlijk ik ook, dat het heel ontzettend slecht is, een dictatorschap. Mm-hmm. Maar nu zie ik ineens, door hoe jij het uitlegt, dat je die mensen dan wel verantwoordelijk kan houden. Ja. Wat je dus nu niet kan. Kijk, het probleem met dictaturen is zeg maar dat... sorry hoor. Is dat de manier waarop wij erover geleerd krijgen op school. En de voorbeelden die we zien, dat het niet de beste voorbeelden zijn om tot een goed beeld van dictatuur te komen. En wat we ook vaak zien is dat een dictatuur vaak begint op grond van sociale redenen. Op echt humane redenen. En ook op een humane manier ten uitvoer wordt gebracht. Ja. Maar macht corrumpeert is... macht corrumpeert. Volgens mij Rousseau heeft dat ooit gezegd. En dat is iets wat eigenlijk in de politieke wetenschappen als regel wordt ervaren. Dat hoe langer jij aan de macht bent, des te meer jij die macht naar je toe wilt trekken. Net als wat Henry Kissinger daarnet zei. Ja. Power is the ultimate aphrodisiac. En dat is waar we eigenlijk voor moeten uitkijken. Ja. En daarom, ik weet even niet meer wie het zei, maar ik ga hem toch quoten. Elke generatie moet een revolutie hebben.
Ik weet niet of, je, of hij komt je wel bekend voor, denk ik. Is een Amerikaanse president volgens mij. Amerikaanse president? Ja, denk ik wel. Kan dat Kennedy zijn? Volgens mij daarvoor zelfs. Oké, okay, nou ja. In ieder geval zoek dat ook even op. Elke volgens mij generatie. Een van de stichters van Amerika, denk okay. ik. Uit mijn hoofd, ja. Uit mijn hoofd. Oké. Okay. Ja. Nee, maar goed, ik bedoel, ik ben wel voorstander daarvan. Elke generatie een revolutie. Het hoeft geen gewelddadige revolutie te zijn, want nee. Een revolutie is eigenlijk een verandering. Ja, verandering. Een snelle verandering binnen een, of een drastische verandering binnen een korte tijd. Ja, en eerder inwendig als uitwendig. Ja, ik bedoel, ja, als je inwendig niet verandert, kun je uitwendig ook niks voor. Daar zetten. Begint het bewustzijn. Ja. Dat is ook de reden waarom we dit programma natuurlijk doen. Is om juist. Een bepaald bewustzijn te creëren. We proberen geen waarheidsvertellers te zijn, maar we proberen wel zoveel mogelijk met objectieve informatie te komen en deze te analyseren. Alhoewel wij natuurlijk zelf ook behoorlijk subjectief zijn. Door de manier waarop wij geconfronteerd zijn met bepaalde informatie. Maar ja, toch, ik. Maar vooral ook het anders belichten van de informatie die in vergelijking met andere bronnen. Precies. Wat onderbelicht is vaak, weet je. Ik bedoel, het is gewoon vaak, bijvoorbeeld een Henry Kissinger is een wereldwijd bekend persoon. Juist. Als jij aan een gemiddeld persoon van in de 40, 50 vraagt wie is Henry Kissinger, die zal je kunnen zeggen wie Henry Kissinger is. Ja. Maar als je een gemiddeld 40, 50-jarig persoon vraagt wat heeft Henry Kissinger allemaal gedaan, dan heb je vaak een iets minder antwoord. Ja. Er zijn natuurlijk, het is gewoon belangrijk om te weten wie regeren nou in onze wereld vandaag de dag. En wat hebben zij gedaan in hun leven? Zodat je kunt kijken van, moeten wij eigenlijk wel tevreden zijn met deze mensen? En ja, in hoeverre kun je deze tot democratische organen rekenen? Ja. Ja.